Nelleke Barends. En ik lees 2 Samuël 22 tot het einde van Samuël. Dit zijn de woorden van het lied dat David voor de Heer aanhief, toen de Heer hem aan de greep van zijn vijanden had ontrukt, ook aan die van Saul. Hij zei: Heer, mijn rots, mijn vesting, mijn bevrijder. God, mijn steenrots, bij u kan ik schuilen. Mijn schild, mijn kracht in mijn red, mijn burg, mijn toevlucht, mijn redder. U redt mij van het geweld. Ik roep: geloof zij de Heer, want ik ben van mijn vijanden verlost. Mij omsloten de golven van de dood. De kolkende afgrond joeg mij angst aan. De banden van het dodenrijk omklemden mij. En op mijn weg lagen de valstrikken van de dood. In mijn nood riep ik tot de Heer. Ik riep mijn God om hulp en in zijn paleis hoorde hij mijn stem. Mijn geroep klonk in zijn oren. Toen schudde en schokte de aarde. De hemel trilde op zijn grondvesten. Ze beefde omdat hij vlamde van woede. Rook steeg op uit zijn neus. Verterend vuur kwam uit zijn mond en hij spuwde hete as. Hij schoof de hemel open en daalde af. Duisternis onder zijn voeten. En hij besteeg de cherub en vloog. Daar verscheen hij op de vleugels van de wind. Hij maakte van het donker een tent om zich heen, een waaien van waterdichte wolken. Een vuurgloed ging voor hem uit en het verbrandde alles tot gloeiende as. En de donder van de Heer klonk uit de hemel. De Allerhoogste verhief zijn stem. Hij schoot pijlen en sloeg de vijanden uiteen. Met zijn bliksem verdreef hij hen. De beddingen van de zee werden zichtbaar, de grondvesten van de wereld kwamen bloot. Onder de dreigende blik van de Heer, door de briesende adem uit zijn neus. Hij bood hulp van omhoog, greep mij vast en trok mij op uit de woeste wateren. Ontrukte mij aan machtige vijanden, aan mijn haters, die sterker waren dan ik. En op de dag van mijn ondergang vielen zij aan. Maar de Heere was mijn steun. Hij leidde mij uit de nood en gaf mij ruimte. Hij bevrijdde mij, omdat hij mij lief had. De Heer heeft mijn onschuld vergolden, mij beloond voor zijn reine handen. Ik volgde de wegen die de Heer had gewezen en werd mijn God niet ontrouw. Zijn voorschriften hield ik voor ogen en van zijn wetten week ik nooit af. Ik was hem volkomen toegewijd en hoedde mij steeds voor het kwaad. Daarom heeft de Heer mijn onschuld beloond en hij zag mijn reinheid. U bent trouw voor de trouwe, volmaakt voor de volmaakte, zuiver voor de zuivere, maar voor de sluwe ongrijpbaar. U redt het vertrapte volk, maar ziet op de hoogmoedigen neer. U bent mijn lamp, Heer. Uw Heer verlicht mijn duisternis. Met u storm ik af op een legerbende. Met mijn God beklim ik de hoogste muur. Gods weg is volmaakt. Het woord van de Heer is zuiver. Een schild is hij voor allen die bij hem schuilen. Wie anders is God dan de Heer? Wie anders is een rots dan onze God? De God die mijn sterke vesting is, baant een volmaakte weg voor mij. Hij geeft mijn voeten snel als hinden. Doet mij op toppen van bergen staan. Oefent mijn handen voor de strijd. Mijn armen spannen de bronzen boog. U was het schild dat mij redde. Uw antwoord maakte mij sterk. U baande de weg voor mijn voeten. Ik wankelde niet. Ik achtervolgde mijn vijanden en verdelde hen. Ik keerde niet terug voor ik hen had vernietigd. Ik vernietigde, verpletterde hen. Ze stonden niet meer op. Dood lagen zonder mijn voeten. U hebt mij omgord met kracht voor de strijd. Mijn tegenstanders voor mij doen buigen. U liet mij de rug van mijn vijanden zien. Mijn haters, ik roeide ze uit. Ze zagen om naar hulp, maar er was geen redder. Ze riepen de Heer, maar hij antwoordde niet. Ik verpulverde hen tot fijn stof. Ik vertrad ze, veegde hen weg als vuil van de straat. U bevrijdde mij van een opstandig volk. Onder uw hoede bleef ik het hoofd van naties. Een volk dat ik niet kende onderwierp zich. Vreemdelingen toonden zich onderdanig. Ze gehoorzaamden mij zodra ze van mij hoorden. Vreemde volken verloren hun kracht. Wankelend kwamen zij uit hun burchten. De Heer leeft, geprezen zij mijn rots. Hoog verheven is de God, de rots die mij redt. De God die mij wraak liet nemen, bracht volk onder mijn gezag. Schudde mijn vijanden van mij af, verhief mij boven mijn tegenstanders. Ontrukte mij aan mannen van geweld. Daarom wil ik u prijzen, Heer, te midden van de volken. Een loflied zingen tot de eer van uw naam. Hij schenkt zijn koning overwinningen, betoont zich trouw aan zijn gezalde. Aan David en zijn nageslacht, voor altijd.